Zwemcentrum Kolm sluit in april de deuren. Na het aanpassingen onder het zwembad zegt zwemschool de waterspin het wel zitten. De familie Groenbroek jaagt het zwembad er en ik trode hier. Ja, want wij zijn nu de derde generatie met de zwemschool. En ik ben de derde generatie met zwembadbouw en zwembadaanleg en onderhoud. Dus wij zitten wel echt in het water. We zijn een waterfamilie. En we hebben bij ons huis hebben we ook nog een zwemschool. De Waterspin Westerbroek. En daar lessen op dit moment 180, 190 kinderen in de week. Wij zien wel dat er echt wel wat verandert in zwemleswereld. En dat komt niet te goede. Dus wij vinden gewoon dat het anders moet. Er zijn wel zwemscholen die ook meegaan erin, maar een groep van 16 met een half uurtje of 3 kwartier les, dan heb ik het idee dat het niet tot zijn recht komt. En wij geven gewoon belevingsgericht zwemles en wij kijken gewoon wat een kind kan. Daar communiceren wij ook over met de ouders. Maar net alleen de band komen hier te zwemmen. Zullen jullie ook bij zwemmen? Ja, elke week weer. Hoors ik hier ook alle weken een paar keer heen. En we zijn zeer teleurgesteld dat het sluiten ging. En we zijn nu weer heel enthousiast en hopen dat het al hier lukken zal. We gaan beginnen met 2 groepen en dan maximaal 9 in de groep. Ja. Dus kinderen krijgen voldoende aandacht. Absoluut. En de lesgever zit ook bij het bad in. Dus ze krijgen echt wel de aandacht wat ze verdienen. Als mensen nog geïnteresseerd zijn, waar kunnen ze zich opgeven? Bij onze website www.zwemschooldewaterspin.column.nl en dat wijzen ze allemaal voor zich. Mochten ze het even niet weten, mogen ze altijd even een mailtje sturen. En als ze hier dus vandaan komen, dan kunnen ze ook echt zwemmen. Absoluut. Dan durf ik ze naar Centerparks laten gaan alleen.